Het bloot rommeling bij de sociale werkverzending Caparis. De ondernemingsrier van Caparis had het vertrouwen op zijn in de rier van commissarissen van het bedrijf. Dat maakt de rier voor een bekend op een persconferentie. Reden voor het opzeggen van het vertrouwen is het creëren van een angstcultuur. Minachting van de OR en de procedures. Het nemen van besluiten die mensen persoonlijk beschadigen en het onjuist en eenzijdig informeren van diverse gremia. Hoe moeilijk het genomen besluit ook is, de ondernemingsraad kan hierdoor niet anders dan tot de conclusie komen dat hij de positie van de leden van de Raad van Commissarissen niet meer houdbaar acht. Ja, bij Caparis in Drachten zit verslagjouwer Simone Scheffer. Simone, waarom om te beginnen zuidt de ondernemingsrier van Caparis het vertrouwen in de rier van commissarissen nou echt op? Nou, die is het krek in de verklaring van de voorzitter van de ondernemingsrier, Kostas Kalavatis. Minachting van de ondernemingsrier. En er zijn nog volle meer zaken die het spelen. Zo is er een kandidaat voorsteld terug de ondernemingsrier om in de rier van commissarissen te komen. Die is afgewezen. Maar goed, de man die dat beter vertellen kunnen, dat binnen Kostas Kalavatis en Sjerk Bijma, die staan hier bij mij. Kalavatis, jij krijgt een aantal dingen opneemt, liek als minachting van de ondernemingsrier. Maar ook die kandidaat die het je vaststelt hebben, is een reden om het vertrouwen op te zetten. Waarom? Wij vinden als ondernemingsraad dat wij een hele geschikte kandidaat hebben. Beter gezegd, de ondernemingsraad vindt dat we een droomkandidaat hebben. En als je nu naar het proces kijkt en het proces tot aan nu toe, verdient niet de schoonheidsprijs. Het wordt traineerd, het wordt gewoon net accepteerd. Klopt. Ja. Nou, is het opzissen van het vertrouwen in de rier van commissarissen een heel hut middel bij me. Wat wil je hiermee bereiken? We willen in ieder geval bereiken dat wat betreft die kandidaat, waar Kostas net over had, dat de aandeelhouders nou serieus naar dit dossier gaan kijken. En we willen bereiken dat de aandeelhouders met ons in gesprek gaan. En ook de uitspraak van de rechter die gisteren is geweest, dat het directielid gewoon weer aan het werk kan. Is het opzissen van het vertrouwen wel weer een incident. Het stapelt er maar op. Is dit net nog weer skeerlijker voor het bedrijf? Ik denk dat je je moet afvragen, wat is schadelijker? Alle rechtszaken die op dit moment worden opgestart? Of hetgeen wat wij nu doen? Het moet nu een keer opgehouden. Wij zijn er klaar mee en er moet een halt worden geroepen. Je wil dit statement echt maken? Wij willen dit statement echt maken en dit is niet op één dag besloten. De ondernemingsraad is er helemaal klaar mee. Dank u wel, heren, van je verhaal. Het is duidelijk, de ondernemingsrier van Caparis is de kleermaai, maar in de politiek in die 8 gemeentes begint het ook onrustig te worden. Ze hebben de 8 fracties van de Partij van de Arbeid uit die verschillende gemeentes een brief schreeuwen aan haar wethouders. Wat wij in de brief vragen aan alle wethouders die of bij de gemeenschappelijke regeling of bij de aandeelhouders, bij de AVA betrokken zijn. Wat wij hen vragen is om een informatiebijeenkomst te beleggen. Waarin alle gemeenteraden worden uitgenodigd en waarin zij helder uiteenzetten wat de stand van zaken is. En hoe zij de komende tijd, de komende weken, de komende maanden gaan sturen op wat weer van belang is voor de werknemers van Caparis. En hoe zij daarop gaan toezien. En of hoe we het nu georganiseerd hebben, of dat wel werkt. Want het lijkt alsof het een schip op drift is. En de vraag van ons is dat zo? En zo ja, hoe kunnen we dan zorgen dat we gewoon het roer als gemeente, het is onze verantwoordelijkheid, het roer weer in handen krijgen. Ja, Tamara Bok weer dat, wetvier van de Partij van de Arbeid, fracties in die 8 gemeenten, in de Friese gemeenten die te onderhouden binnen in Caparis. Simone, de druk op de wethouders, de onderhouders van Caparis, die neemt ta. Hoe reageren die op de situatie? Ik heb bezocht de woordvoerder van de wethouders, van de aandeelhouders te pakken te krijgen, Sjoerd Feitsma. Hij is wethouder van de gemeente Ljouwert. Die het nog net reageren op mijn telefoontje. Wolder hier van commissarissen, de voorzitter Robert Veenstra en ik, Siem Jansen, hebben mij bellen en zijn wij moeten u eerst berieden op deze situatie en willen inhoudelijk nog geen reactie aan. Die komt joen of morgen. Ja, wacht, dat nou. Simone Scheffer bij Caparis in Drachten, dank u wel.